Nou is het rustig, maar na de koffie om 11 uur is het spitsoeren in de tuin van Gerda Vrouwtje en haar man Liewe Klaas in Damwoord. Ze had les van mensen die naar het bouwplak van de doorkomen te zien. Ze ben hier ongeveer eind april, begin mei, begonnen met het graven. En toen wennen we hier al. En nou ja, sinds die tijd ben er eigenlijk altijd wel mensen in de tuin. De mensen komen van het grote god van de oorlis van de centrale as. Weekends is het druk, want dan zijn de mensen vrij en dan komen ze helemaal in Del. Maar ik denk dat per dag is om 10 tot 15 mensen in de tuin staan. Ja, voornamelijk mijn oudere man op leeftijd, die maar de fit binnen. Vaak is het oranje, dan krijg ik een koffietijd en dan stappen ze op de fiets en dan shows ze hier even eerst en dan aan de kant. En dan komen ze in de tuin in. En weekends ben vaak, nou ja, wat echt peren op leeftijd die dan even hier komen zien, even in de tuin staan. Gerda Vrouwtje en haar man willen graag wat meer privacy. Ze spreken de bezoekers keer op keer aan, maar toch komen ze weer om. Niet lijken te helpen. We hadden een hek van Heijmans in de oornemer hier om een hekken voor te zetten, jaarwijze toe, met verboden toegang. Maar dat had ik net zo volle nut. Mensen die rennen er gewoon omheen. En bij Heijmans zelf had ze direct les van, want het hek me iets misschien de mensen op het terrein, werd ze eigenlijk gewoon komen maaien. Dus we moeten nou eerst maar eens een triet spannen en dat het net helpt maar een stroomtrietje spannen.